Goeie allegaar, welkom bij het Beeldseigene Journaal. Ik ben Floortje de Weert. En ik ben Ali Bronger. We zullen hiermee even bijpraten over wat we bedeend hebben en wat we nog bedeend hebben zullen. Speciale aandacht voor de reportage over de boekpresentatie van ons nieuwe boek Knipoog naar het verleden. Maar er schijnt een virus rond te dwalen. Dit betekent dat de Beeldse cursussen voorlopig niet doorgaan. Ook komt er geen gedichtenavond in de vorm zoals we die al jaren kennen. Het bestuur zoekt naar een alternatieve gedichtenavond. Afdeling Historie is herstoor aan de 13.000ste foto die op een website plaatst is. Ja, dat klopt. We hebben al vaker op 13.000 zitten, maar na de Mixit, de dag dat Minnetka loskoppeld worden van Beeldseigene, zijn ook alle foto's van Minnetka aan de dorp bedgeven en op de website van Minnetka vroeger zet. Dat wij gaan nog maar een keer voor de 13.000ste foto. Over de website praat. Beeldseigene komt in korten met een hele nieuwe website. Jarenlang het Gerrit Bouwmer de deen, maar afgelopen oktober het bestuur praat met Bernard de Vries van het bedrijf Cedic. Bernard is op dit stadium doende met het maken van een nieuwe site. Beeldseigene is in gesprek met de gemeente over een nieuwe meertaligheidscoördinator voor de hele gemeente Waddenhoek. Dus niet alleen nog maar weer voor Beelds, zodat de afgelopen jaren het geval was. We zijn nu toe aan het maken van een profielskets voor deze vacature. Verder is er begin dit jaar een werkgroep ingesteld voor het maken van een Beeldse scheurkalender voor het jaar 2022. Er komt van alles in: feiten, puzzels, gedichten, stukje geschiedenis en nog veel meer. Maar het belangrijkste op dit tijd is het uitkomen van het nieuwe boek van Beeldseigene. Het fotoboek Knipoog naar het verleden. Door de corona kan het niet live in een zaaltje plak vinden. Dat er is gekozen voor een filmpje. Door de strengere coronamaatregels kon ook dit filmpje niet doorgaan. Misschien over een paar maanden. Daarom hebben we nu contact met onze verslaggever Jan de Groot. Hij heeft het live gesprek met de bedenker en initiatiefnemer Jelke de Jager. Goeie Jan. Goeie, Ali en Floortje. Jongen, je bent maar mooi in de pronk, mansjes. Maar ik heb hier inderdaad Jelke de Jager hier 1,5 meter van bij oor staan. En er is weer een boek uitgekomen, een fotoboek wel te verstaan. Het is alweer 20 jaar geleden dat er voor het laatst een fotoboek uitgekomen is. Nou heb je dus een fotoboek. Goeiedag Jelke. Hoi Jan. Kun je er wat meer vertellen over het boek? Ja, daar kan ik een heleboel over vertellen, maar hoe je het tot stand komen, wij geven al die presentaties voor Beeldseigene, voor het SBO, voor de Beukelaar. En ik denk, ja, dan moet je wat nice vinden. Ik denk, nou, laat maar eens foto's maken van oud naar nieuw. Nou, dan heb ik een klapper gemaakt en daar staan wel 600 foto's in. En daar heb ik dacht van, dat is wel leuk om daar een boek van te maken. Hoe ben je hem te werk aan? Nou, we hebben voor Floortje en Ali en ik hebben foto's gezocht en later is Jan er ook bij komen. Ik bedoel, Ali Bronger en Floortje de Weert, heeft het dan over? Ja. En Jan de Groot. Klopt. Oké, en wat heeft Jan de Groot dan precies deed? Nou, die heeft ook met mij geholpen om foto's te zoeken. En die heeft er prachtige teksten bij zetten in het boek, wat heel lezerswaardig is. Je benieuwd? Floortje en Ali, wat waren hun rol in dit boek? Nou, op een gegeven moment hadden we zoveel foto's, dat waren eigenlijk wat de bod voor het boek. En toen moesten we skiften. Oh, dat zijn de echte skifters. Dat zijn de echte skifters geweest, ja. Oh. En wat ik mij wel eens een beetje ten bos sloeg, dan moesten we er iedere keer weer steken van de foto's al geknipt worden, want die waren dan weer te groot. Ja, doet het zeer, hè? Dus Dat kijk dat er dan dat je aan je kindje komt en zo. Ja, nou, Dat inderdaad. Maar goed, we zijn er goed uitgekomen en het is een prachtig boek geworden. Kun je me wat meer vertellen hoe dat dan precies zit? Hij heeft het over foto's van nou en foto's van vroeger. Hoe zit dat precies? Ja, nou, we hebben in ons bestand bij Beeldseigene heb je 13.000 foto's. En ik heb daar allemaal oude foto's uitgezocht en die print ik dan uit. En dan ging ik naar de locatie toe, waar die foto genomen is. En dan kon ik ongeveer op hetzelfde plak staan, waardoor de fotograaf stond. En dan maakte ik er een foto van. Juist. En dan gaan we van oud naar nee.
Ja, dat is een hele leuk idee. Ik denk ook niet dat er veel weet ben die ooit dat idee had hebben. Het is wel nee, hè? Het is wel uniek, ja. En wij hebben die foto's in de presentatie, gebruiken we die voor beeldzuigende bij de Beukelaar en voor het SBO. En de mensen zijn lyrisch over wat er dan veranderd is in zo'n dorp. Oh, zo ben je op het idee komt. Dus via de lezings die hem had in de Beukelaar en van Ambo en wat het ook maar is. Van SBO. Ja. En daar ben je op het idee komt van, Ja. hey, En die foto's die had ik allemaal in grote klapper. En ik denk, wat zou het nou leuk wezen om daar een boek van te maken. En dat boek is er nou Dat boek is er komen, ja. Wist de vreemd nou het resultaat? Ik vind het een schitterend boek van. Mooi, daar ben ik ook zoiets met. Want ja, ik krijg nog wat ik al zei, het is wel 20 jaar geleden dat er voor het laatst een fotoboek uitgekomen is. Maar ik ben blij dat er dus weer zo'n boek komt. En beste kijkers, en ik hoop ook echt dat je dit boek kopen willen, want het is een uniek boek. Nou, dit was Jan vanuit Rijkjevik, waarom naar Sint-Anne. Nou kun Jelke het allemaal mooi vertellen, maar nou heeft hij hartelijk al vergeten belangrijke informatie te geven. Zal ik dat dan maar even doen? Het boek kost 17,50 en is van 27 november al te krijgen bij Beeldsuigene in de bibliotheek en bij de Primaire in Sint-Anne. Vanzelfs kun je het boek ook via de webwinkel kopen van Beeldsuigene. Het is mooi als Sinterklaas cadeau, vind je hem ook niet? Oké, wij zijn niet neutraal, maar we durven wel te zeggen dat je hem dit unieke boek eigenlijk dus kopen moet. Binnen wij toe aan het weer voor morgen. Dat zie je hem zelfs morgen wel. Dit was het Beeldsuigene Journaal. Aan het kijkers. Thank you.